Linda geworden. En die ken Linda. Nou, hoi, doe je. Kom je maar rekken. Zo, vooruit, je aflopen. Wordt maar niet gepoten, hoe je een beetje mooi. Hou maar. Goeie. En kort. Op de derde plaats, dames en heren. Geëindigd Arja Koopmaak, oftewel Rocky Horse Junior. En de beker en de kussen en de oortjes en Rocky van de Leijendag. Kijk, applaus dames en heren, Rocky Horse Junior. Op plaats nummer 2 komt er natuurlijk maar één staan. Heb ze wel meegemaakt, heel 2 Martijn de Bekker. Op plaats 2 Nederland. Applaus. En ook Henrique maakt de kussen geven. Ah, dat heb ik nog een beetje voor jou, Linda. Oh, mooi man. Dat voelt niet tegen, hè? Henrique, dat voelt niet tegen, hè? Ah, dat wil ik wel. En er kan natuurlijk maar één winnaar zijn, dames en heren. Kampioen van vorig jaar en terug als nooit tevoren. Winnaar, Martijn van Berkel. En de laatste hier in kussen zijn van Linda.